Goedemiddag iedereen. Ik ken een aantal mensen rond de tafel, want ik heb ze zien passeren bij de sollicitatiegesprekken, als ik dat zo mag zeggen. Ik ben Bart Wallijs, directeur van Solva Intercommunale en ontwikkelaar van het bedrijventerrein in opdracht van de stad Ninoven. Misschien even meegeven wie we uitgenodigd hebben vandaag. We hebben alle bedrijfsleiders uitgenodigd van de percelen die intussen weerhouden zijn. We hebben het voltallig schepencollege is ook aanwezig. Een aantal medewerkers vanuit de stad Ninoven zijn aanwezig. En we hebben ook de aannemer van de werken ook uitgenodigd. We hebben het studiebureau uitgenodigd die ons begeleiden. En op die manier zijn we, denk ik, met iedereen aanwezig die van ver of van dichtbij iets met dat bedrijventerrein te maken heeft. Dit is de eerste steenlegging, maar er worden toch stenen gelegd. Excuus, Annelies. Hè. Maar er wordt vooral al heel veel grond verzet. Ik weet niet of je het gezien hebt. Ja. Ik was aangenaam verrast door de snelheid waarmee dat we in gang schieten. Hè. We zijn hier op een heel mooie, leuke plek. Hè. Hof ter Eiken, fantastische plek. Ligt ook naast het bedrijventerrein. Er was iemand die mij zei van, god, dat dan goed geweest, moest er een verbinding geweest zijn tussen het bedrijventerrein en dit restaurant. Wel, dat is voorzien. Ja. Er is een weg dwars doorheen de buffer voorzien. Hè. Niet om met uw auto door te rijden, maar wel te voet of met de fiets. Of met de elektrische step. Ja. Dat was ook een tip die we kunnen doen. Hè. Dus er werd ook gevraagd door Pieter, onze medewerker, om eventueel de werkvergadering hier te laten doorgaan. Hè. Dat is misschien ook een idee. Ja, om hier de werkvergadering, alle gekheid op een stokje. Iedereen heel erg welkom. Ja. We gaan er een fijne middag van maken. Het is ook, denk ik, heel goed voorbereid. En ik zou heel graag het woord geven aan onze burgemeester, Tanja, om haar toespraak te geven. Ja, beste collega's uit het Schepencollege. Een aantal collega's vervoegen ons nog en een aantal zijn er ook verontschuldigd. Geachte genodigden, inderdaad, welkom hier bij de culinaire ambassadeur van onze stad. Ik mag dat zeggen en ik ben ook eens fier dat ik dat kan zeggen hier op locatie. Zij werken ook keihard en iedereen is hier van harte welkom. En als je de culinaire specialiteiten hier eet, dan weet je dat dat inderdaad een ambassadeur is. Nu, als burgemeester ben ik natuurlijk ontzettend fier dat ik hier een welkomstwoord mag richten tot onze belangrijkste partners van dit heel mooi economisch project, waarbij de lokale tewerkstelling een flinke boost zal krijgen. Nu, als burgemeester ben ik natuurlijk ontzettend fier dat ik hier een welkomstwoord mag richten tot onze belangrijkste partners van dit heel mooi economisch project, waarbij de lokale tewerkstelling een flinke boost zal krijgen. De lokale energieopwekking, waardoor we kunnen stellen dat dit terrein één van de meest duurzame terreinen zal zijn in Vlaanderen. Ten tweede, de ruimtelijke kwaliteit, waardoor het perfect past in deze ruime omgeving en met aandacht voor de architecturale waarden en kwaliteiten en uitstraling uiteraard ook van onze toekomstige bedrijfsgebouwen. Een derde is de biodiversiteit. We hebben ons met volle overtuiging geëngageerd in de Green Deal biodiversiteit, met als doel natuurwaarden te creëren en daarmee de beeldkwaliteit te gaan versterken. Een vierde kernwaarde is natuurlijk het slim delen en vooral ook het samenwerken. Er loopt immers een onderzoek naar de mogelijkheden tot de oprichting van een mobipunt aan de ingang van ons bedrijventerrein. Het bedrijventerrein was tijdens de vorige legislatuur een van de belangrijkste beleidsprioriteiten. En ondanks de enorme inzet van alle partners en de vaste intentie om minstens de wegenis te realiseren, zijn we daar niet in geslaagd. Dit had vooral te maken met het archeologisch onderzoek die we eerder gezien hebben als een opportuniteit dan een bedreiging. Dus straks zal de ereburgemeester Michel Casteur daar iets meer over zeggen. Van alle bedrijven die hebben toegezegd, wil ik er toch eentje benadrukken. Ik schreef ooit als schepen van lokale economie in een VOCA-editie: het is voor mij een hele grote droom om een maatwerkbedrijf in onze stad te realiseren. Een uitspraak waar ik de daad bij het woord wou voegen met verschillende collega's,
waar we heel wat overlegmomenten hebben gehad. En waar we heel wat ambitie voor hadden, maar ook niet onmiddellijk toen in geslaagd zijn, omdat er een wijziging was in de wetgeving rond maatwerk. Het biedt immers een toekomst die voor mensen die heel kwetsbaar zijn, ook de arbeidsmarkt openlicht. Dus ik ben enorm verheugd, neem me niet kwalijk dat ik er één bedrijfje uitneem, want Schepen-Casteur gaat er straks ook dieper op in. Het biedt immers een toekomst aan mensen met een arbeidsbeperking die onder begeleiding en met ondersteuning hun talenten kunnen ontwikkelen en op deze wijze een meerwaarde zijn voor vele andere bedrijven, maar ook voor particulieren. Dus ik ben heel blij dat de Dagmoed de stap gezet heeft naar dit bedrijventerrein. Dat maakt dat ik ook heel gelukkig ben dat ik wat ik ooit schreef in het Vogelka tijdschrift ook werkelijk kan met veel bravoure uitroepen. Heel fijn. Ik heb ook het genoegen om u vandaag natuurlijk het belangrijkste voor te stellen. Dat is de stapsteen op weg naar die wegenis. De start van de aanleg van de wegeninfrastructuur. Een vlotte doorstroming van alle verkeer en een hoge beeldkwaliteit, dat is waar we allen voor gaan. Het terrein wordt ontsloten via een centrale lus die verbonden zal worden met een nieuw kruispunt dat aangelegd zal worden ter hoogte van de Aalsterse Steenweg. Fietsers krijgen alle ruimte op een apart fietspad, omgeven door heel wat groen. De bedrijfspercelen worden afgebakend met hagen en parkeerstrips. Op de percelen worden vervolgens ook een vast tramien aangelegd. De infrastructuurwerken gaan echter verder dan het aanleggen van wegen en riolering. Er wordt ook gezorgd voor een zogenaamde blauw-groene dooradering van het terrein. Collectieve hemelwaterbuffering, een centrale groene long, met inheemse bomen, een groenscherm, groenbuffers, grachtenstelsels en waterpartijen zullen de klimaatbestendigheid en biodiversiteit garanderen. Het groen en het water zullen voor verkoeling zorgen en, niet onbelangrijk, voor een recreatieve werkomgeving voor de medewerkers actief in dit bedrijventerrein. Ik ga eigenlijk eindigen waar ik mee begon. Ik ben enorm, enorm dankbaar als burgemeester voor de inzet van zoveel mensen en partners. Onder andere Solva, waar we toch wel kunnen spreken van een heel professionele partner, een aanpak die kan tellen. Ook de schepenen, Michel Casteur, Henri Evenepoel, Wouter van de Winkel, maar ook Alain, die alles heeft opgevolgd als voormalig schepen en natuurlijk het ook doet als toekomstig schepen. Hij heeft alles bijgewoond om te komen tot het resultaat waar we vandaag zo fier over zijn. Ook dank aan de private partner, hier vertegenwoordigd door de familie Sienaert. Hele fijne mensen waar we goed hebben mee samengewerkt, zowel voor de aankoop van de terreinen als voor de opvolging van dit dossier. Dank ook aan de ontwerpers en de aannemer die al goed is gestart met te werken. Dank ook aan de diensten communicatie van zowel Solva als van de stad, die goed samengewerkt hebben om een hele mooie communicatie te bouwen rond dit dossier. En tot slot uiteraard ook aan de ambtenaren van onze stad, Katrien en Anne, die hier vertegenwoordigd zijn, die ook al die stappen hebben meegezet om de bedrijven die vandaag heel fier zijn om zich daar te kunnen vestigen, ook mee op te volgen. Beste aanwezigen, ik kijk alvast uit naar de definitieve opening van dit prachtig project. En aan de bedrijven, daar zeg ik, ik wens jullie ontzettend veel succes met jullie project. Jullie zijn immers het kloppend hart van dit bedrijventerrein. Ik dank u. En het is symbolisch bouwen aan een dossier. En ik mag de eerste blok hier van de kernwaarden aanbrengen. En ik ben natuurlijk heel blij dat ik dat mag doen. En dat is de lokale energieopwekking. Dus ik ga de eerste bouwsteen symbolisch, maar natuurlijk ook in werkelijkheid op het terrein leggen. Dank je, burgemeester. Beste mensen,
Niemand durft aan zijn glas komen. Ik ga dat oplossen. Ik zou het glas willen heffen op de samenwerking voor de volgende jaren. Ik zou het glas willen heffen op de stad Nienhoven. Ik zou ook het glas willen heffen op Frank Sinaert. Ja. Ik wil hem toch ook even in de bloemetjes zetten. Het is eigenlijk dankzij hem dat we hier samen zitten. Het was zijn origineel idee om dit te organiseren. Bedankt Frank, ook voor de fijne samenwerking. En iedereen een schitterende bouw van jullie bedrijf in de volgende jaren. En jij wilt nog iets zeggen? Ja, ik ga graag ook het woord geven aan de schepen van lokale economie. Ja, Michel Kast. En nu geven we graag het woord aan Michel om zijn toespraak te geven. Santé iedereen. Ja, dames en heren, op mijn beurt wil ik jullie van harte welkom heten. En moesten er zaken zijn die al gezegd zijn, het is niet mijn schuld. Ik heb dikwijls naar de burgemeester naar een tekst gevraagd, maar het was altijd niet mogelijk. Maar deze morgen was ze wel achter mijn tekst. Ja. Goed, als schepen voor economie en werk ben ik zeer tevreden dat we van Door Noord ook een sterke economische uitvalbasis kunnen maken. Dat we in eigen stad en eigen streek al minstens 10 nieuwe bedrijven mogen verwelkomen die garant zullen staan voor een totale tewerkstelling van ongeveer 350 mensen bij de vestiging. Elk bedrijf werd gevraagd een groeipad uit te tekenen, waardoor er na 4 jaar gestreefd wordt naar ruim 550 personeelsleden. Na een procedure van kandidaatstelling en jurering werden 10 bedrijven uit verschillende sectoren geselecteerd om zich op het terrein te vestigen. Goed, als schepen voor economie en werk ben ik zeer tevreden dat we van Door Noord ook een sterke economische uitvalbasis kunnen maken. Dat we in eigen stad en eigen streek al minstens 10 nieuwe bedrijven mogen verwelkomen die garant zullen staan voor een totale tewerkstelling van ongeveer 350 mensen bij de vestiging. Elk bedrijf werd gevraagd een groeipad uit te tekenen, waardoor er na 4 jaar gestreefd wordt naar ruim 550 personeelsleden. Na een procedure van kandidaatstelling en jurering werden 10 bedrijven uit verschillende sectoren geselecteerd om zich op het terrein te vestigen. Ik ga nu de namen van deze bedrijven opzommen. Mag ik vragen aan de vertegenwoordigers van die bedrijven om zich bij het noemen van hun bedrijfsnaam even recht te staan. Het gaat om meubelen, de abdij, keukens, op maat en interieur. Die zijn niet op je tekst. Dat begint al goed. Nee. Van Dragen en Nekkebroek, groothandel, import en export van huishoudlinnen en decoratietextiel. Die zijn hier, die heb ik al gezien. Ja. Dan is er een voedingsbedrijf in de regio Nienhoven, maar die mensen zijn er niet. De firma De Donker, buitenschrijnwerk, glaswerk, zonwering, rolluiken, overkappingen. Smart project met exploitatie door AlphaSun en AlphaCool, installatie van energiebesparende technieken. Temset NV met exploitatie door zelfbouwmarkt, groothandel met afhaalmagazijn, e-commerce, productontwikkeling, assemblage van onderdelen tot nieuwe producten met eigen design, import en export van afgewerkte producten. Die zijn hier ook al, ja. Ilva, dus de uitbater van het recyclagepark, die zijn er niet. Devo Europe NV, invoer groothandel van fietsonderdelen en fietsen. Van den Broek, de Sutteropslag, behandeling, verwerking, sortering en overslag van oude metalen. Groothandel in ijzer en staal, schroot en oude non-ferron metalen en depolutie van afgedankte voertuigen. Amts, welkom. En dan de dagmoot, VZW, maatwerk met de werkstelling van mensen met een afstand tot het normale arbeidscircuit. Mevrouw heb ik ook al gezien, ja.
Na deze eerste ronde zijn er nog enkele loten vrij. In het najaar van 2019 worden de volgende stappen gezet voor verdere invulling van het terrein. De projectpartners pakken uit met een uitdagend en innovatief concept voor dit bedrijventerrein. Naast aanleg van groen- en waterpartijen die de klimaatbestendigheid garanderen, is er ook aandacht voor veilige fietspaden, energiezuinige straatverlichting, combimobiliteit, architecturale kwaliteit en een sterke onderlinge samenwerking. Tevens wordt de mogelijkheid onderzocht om warmte uit te wisselen en een windturbine te plaatsen en te voorzien van zonnepanelen. Het zijn precies die troeven die alle 10 die bedrijven overtuigden om zich op het terrein te vestigen hier te Nienhoven tussen de expressweg Aalst-Nienhoven en de Aalsterse Steenweg en met een netto oppervlakte van bedrijfspercelen van meer dan 16 hectare een ideale economische uitvalbasis, een optimale werkplek en een duurzame weerwaarde voor de buurt en de stad. De continuïteit voor het beheer van de blauw-groene elementen op de Doorn-Noord is verzekerd door een gedegen parkmanagement. Via een doorgedreven parkmanagement blijft Solva permanent aanwezig op Doorn-Noord ten einde de kwaliteit en de duurzaamheid daarvan te garanderen. Het bedrijventerrein heeft hierbij, naast de eigenlijke bedrijfspercelen, ook een aantal voorzieningen in gemeenschappelijke eigendom van alle bedrijven die door middel van een zogenaamde appartementstructuur door een vereniging van mede-eigenaars beheerd wordt met Solva in de rol van syndicus. Ik heb de eer deze eerste steenlegging te mogen afsluiten met een stukje geschiedenis. Het terrein hier in het noorden van de stad werd door de archeologische dienst van Solva grondig onderzocht. De opgravingen overspannen 4500 jaar geschiedenis en leverden enkele verrassende resultaten op. Zo zijn er restanten gevonden van 2 grafheuvels uit de late prehistorie, een nederzetting met begraafplaats uit de Romeinse periode en sporen van militaire kampementen uit de 17e en 18e eeuw. Zonder geschiedenis geen toekomst natuurlijk. Dus we hopen dat het bewogen verleden van het terrein leidt tot een dynamisch en duurzaam bedrijventerrein in alle mogelijke betekenissen van het woord. Dames en heren, ik heb ongeveer 37 jaar Nienhoofse politiek achter de rug, waarvan 15 jaar als schepen en 6 jaar als burgemeester. En in deze functie heb ik dit project meehelpen opstarten. En ik moet ook eerlijk toegeven dat ik gedurende die ganse periode met geen enkele firma zo goed heb samengewerkt als met Solva. De kennis van hun personeel, hun inzet, hun manier van omgaan met het stad van het stadspersoneel, hun houding en eerlijke openheid tegenover de kandidaatkopers is fantastisch. Bedankt Bart Wallijs en aan al uw medewerkers. Maar ook de private partner Sienaert mag ik zeker niet vergeten. Wie de familie Sienaert kent, weet voldoende dat zij zeker in staat is om dit project zelf te realiseren. Bedankt familie Sienaert om onze stad bij dit prachtige project te betrekken. Ik dank ook studiebureau Infraplan en aannemersbedrijf Vindevogel. Ook wil ik het stadspersoneel bedanken voor hun inzet, evenals mijn collega's burgemeester Tanja de Jonge en alle schepenen, maar toch heel speciaal mijn boezemvriend, voorganger en tevens mijn opvolger als schepen van onder meer economie, Alain Trist, die de hele loopduur van het project heeft meegemaakt. Dames en heren, ik dank u voor uw aandacht. Thank you.
rechter zegt, dat is die van mijn voorganger. Nog even nog nooit de steen in haar handen. Voilà. Dank u. Ik ga ook nog een steen leggen. Biodiversiteit. Beste bedrijven, jullie gaan er ook niet aan ontsnappen. We hebben ook voor jullie een steen, of een, ja, steen, hè, het is een hout. Het eerste bedrijf is Van der Hagen Nekkenbroek. Kan iemand naar voren komen om de steen te leggen? En even in de belangstelling te staan. En kan de firma De Donkerzijg al klaarhouden? De bedoeling is dat onze muur niet omvalt. Hè? Het is schrijf, het is schrijf, ja. Maar even wat de kastje. De Donker? Ja, voilà. Alfassen? Daarna zelfbouwmarkt. Dewo mag zich klaarhouden. Van den Broek, de sukker. En dan Dagmoed komt erna. En dan plaatst Annelies de afwezigen erbij. Als jullie nog even achter de muur komen staan. Dan misschien met de leden van het college. Ik denk dat jullie dicht bij de muur moeten. Ja, jullie moeten bij de muur. Wacht, we hebben nog iemand tekort. Het gaat breedbeeld worden. Ja, wat korter op elkaar. Ja. Heel dicht op elkaar. Gezellig dicht bij elkaar. Is dat straks dom? Ja, dat is. Ik ben stevig op de